daarom was ik er dus een tijdje niet. Velen van jullie weten dat natuurlijk. Maar ik ben 5 weken vroeger bevallen. Op 14 februari. Kleine meid dacht, ik kom lekker eerder. Maar ik ben er weer. Ik heb heel veel beeldmateriaal nog liggen. Ik heb wel veel dingen gefilmd, alleen nog niet upgeload. Natuurlijk omdat ik gewoon lekker bezig was met, ik heb de naam niet eens gezegd, Chloe Shirley van Aanholt. Het is niet Chloe. Heel veel mensen denken dat ze Chloe heet, maar het is Chloe. Hè, Chloe? Dus ik ben heel erg blij. Ik begin weer een beetje te aarden. Het duurde echt eventjes voordat ik het allemaal besefte. Het ging allemaal zo super, super, super snel. Jij kwam lekker op 14 februari. En ik zou eigenlijk, dat is woensdag 14 februari. En ik zou eigenlijk die maandag met verlof gaan. En dan zou ik nog lekker een maandje mezelf voorbereiden. Maar er was allemaal geen tijd voor, want mijn meisje dacht, nou, ik kom nu al. En het is helemaal niet erg, want dan ben ik, ik had het niet anders gewild. Dus dit is gewoon mijn verlof. Jij bent gewoon nu mijn verlof, hè, Chloe? Zoetje van mama. ga jullie meenemen weer. Ik ga weer proberen elke dinsdag een nieuwe video te uploaden. Ik ga het proberen. Ik kan niks beloven, want ik moet zo nog mijn draai vinden in alles. Het is allemaal zo nieuw en overwhelming. En ik ben opeens van de een op andere dag moeder. Ik wist natuurlijk dat eraan zat te komen. Maar ja, als je het eenmaal echt bent, begint het pas echt. En ik heb zoveel te vertellen aan jullie. Maar ik denk dat ik eerst maar even rustig moet gaan opbouwen met ook de baby shower nog. Oh, wat is dit voor een plukje? Eerst even moeten opbouwen met de baby shower. En Vaan en ik hebben ook, of tenminste Vaan heeft de hele bevalling gefilmd. Maar dat ga ik jullie niet helemaal natuurlijk laten zien. Maar ik ga even kijken of ik er wat beelden uit kan plukken. De bevalling is trouwens heel goed gegaan. Alles in één dag. Ik heb dat trouwens verteld in een andere vlog. Van het ziekenhuis. Anders vertel ik alles dubbel. Nou, ik moet weer eventjes wennen dat ik er weer ben. Maar ik ben er vanaf nu samen met Chloe. Chloe! Wacht, kijk. Heel zoet. Hey, Chloe! Joe! Nou, veel kijkplezier. I'm back! Kom maar. Vind je leuk? Dit is voor jou, hè? Je baby shower. Die komt niet meer. Nou, hier is die. Hier is die, kijk eens. Ja? Gaan we dan daarheen? Ja. Oké, dan kom maar. Eén dingetje, kom maar.
Welkom bij Baby Showers. Als je ziet, ik ben jou georganiseerd. Maar voordat we daar aan beginnen, wil jij nog een filmpje laten zien. Foto's te maken. En Keltje. Mijn maat van mijn buik. Mijn maat is ook en iemand heeft het goed gedaan. Dus ik zit hier. Ik hoor niet. Oh, Joan. En de winnares is Jordana. Ja,
En dan geef je vast aan jou de woord om het af te sluiten. Ja. Hoi Arts! Hallo! Hoi! Dit is de Arts! Arts, wij als zusje en zus van Estefano willen jou vertellen dat we heel blij zijn met de komst van de baby. En dat we de baby zeker met heel veel liefde gaan verwelkomen en helemaal gaan vertroetelen. Dat het zelfs niet meer mag van jullie zo veel vertroetelen. Wat ik heel graag kwijt wil, is ook jou bedanken als vriendin van Estefano. Als toevoeging van het peetvader zijn van Fano met mijn zoon. En dat je zo'n lieve, lieve peettantetje erbij bent die we hebben gekregen. Dank je wel daarvoor. Oh. Ja, echt waar. Heel erg bedankt. En heel veel geluk. En liefde toegewenst namens ons allemaal. En welkom op de Sisterclub, hè? Ja, ik wil ook nog wat zeggen, want het is mooi wat we altijd zeggen, sterk banden. En dat brengt alleen maar iets moois voor ons allemaal, vooral mama er niet bij kan zijn, maar toch wel naar ons kijken. Ik denk dat jullie allebei veel trots. Trots dat jullie jaren toch nog een klein dochter geven en mij gelukkig liggen. En ik ben blij dat jij er bent en dat je zo lief bent. Wat mijn moeder net zegt, mooi van buiten, maar van binnen. Ja. Dank je. Lieve dochter van me, je wordt nou zelf mama. Je weet, ik ben altijd een mama geweest ook, die altijd op jou wachtte. En dat jij altijd tegen mama zei, mama, slaap je nou nog niet? Ik zeg, nee, zolang jij niet thuis bent, gaat mama niet slapen. En dan kwam je 's ochtends om 5-6 uur thuis en mama voor het raam. En ik weet ook zeker dat jij datzelfde gaat doen. Jij wordt nu ook mama. Dus ik weet ook zeker dat jij ook een mama wordt die niet gaat slapen als jouw dochter ergens naartoe is. En ja, jij was altijd zo lief om mama op de hoogte te houden van alles waar je was en wat je deed. En ja, ik denk dat iedere moeder zegt van ik heb een geweldige dochter, maar jij bent een geweldige dochter. Ja, ik word er zelf ook even emotioneel van, want jij bent maar alles. Jij bent zo'n mooi mens, van binnen en van buiten. En alles wat je doet, dat meen je ook echt. En je bent geen meisje die toneel zal spelen, maar altijd recht iemand in zijn ogen kan kijken. En jij bent zo vreselijk lief. En dat zegt niet alleen je eigen mama. Maar mama hoort het ook heel veel mensen zeggen van, oh wat heb jij toch een prachtige lieve dochter. En ja, dan zeg ik ja, dat is ook zo. Ik weet dat jullie hele goede ouders worden en daar twijfel ik geen moment aan. En ik ben de gelukkigste moeder op aarde met zo'n prachtige, mooie, lieve dochter. Sluit het wel af. Oh god. Dank jullie wel allemaal voor het komen. Ik kan het niet. Oh. Ik vind het gewoon heel leuk dat jullie er allemaal zijn. En ja, ik ben blij dat jullie er ook allemaal zijn. En ik ben ook emotioneel dat ik zwanger ben. Gewoon nog meer. Ja, dus ik ga er alles van. Maar ja. Allemaal een druk leven, maar het is wel belangrijk. Vrienden en familie. Dankjewel.